Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Dat gaan we u nu presenteren. Na de reclame is er meer tijd voor wat achtergrond en duiding. We beginnen natuurlijk met het belangrijkste nieuws. Want gisteren vond er een persconferentie plaats van de minister-president. 1,2 miljard voor projecten. Minister-president Gilma Pik-Pisas gaf gisteren aan dat er als gevolg van de ondertekening van de algemene regeling, de onderlinge regeling, zo moet ik het zeggen, 1,2 miljard vrijkomt voor hervormingen op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Dat werd ook uitgelegd door de voorzitter van de Nationale Commissie voor Hervormingen, Karil Monte. Die 1,2 miljard is niet een pot met geld dat zomaar gebruikt kan worden. Het moet allemaal passen binnen de hervormingen die Nederland in onderling overleg met afzonderlijk Curaçao, Aruba en Sint Maarten is overeengekomen over hoe er hervormd gaat worden op de eilanden. Het overkoepelende geheel, waar eerder sprake van was, het COHO, is van tafel, maar de hervormingen die gaan nog wel steeds door. Hervormingen naar onze visie, dat zijn de woorden van minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Rudmilda Larmoni Cecilia. Ook zij sprak gisteren tijdens de persconferentie van de overheid en gaf aan dat de hervormingen die zullen worden doorgevoerd geen opgelegde hervormingen zijn. Dat was in de afgelopen jaren steeds de angst van Curaçaose partijen, dat Nederland zou bepalen wat voor type hervormingen er zouden worden doorgevoerd. Bijvoorbeeld de korting die vanuit Nederland was opgelegd om arbeidsvoorwaarden te korten. 12,5% voor ambtenaren, u heeft het allemaal gehoord. Larmoni Cecilia zegt, het gaat in onderling overleg, niemand legt die ander iets op. En het is allemaal voor de bevolking en het moet ten goede komen aan de bevolking. Werkloosheid fors gedaald. Goed nieuws kwam uit het arbeidskrachtenonderzoek dat het Centraal Bureau voor de Statistiek gisteren presenteerde. Daaruit bleek dat het werkloosheidscijfer op Curaçao van 2020 tot 2022 fors is gedaald. Was het in 2020 nog meer dan 19%, inmiddels is het gedaald naar 13%. Dat betekent dat in de afgelopen 2 jaar bijna 10.000 mensen meer aan het werk zijn gegaan. Dat is goed nieuws voor Curaçao. Wat betreft de jeugdwerkeloosheid, die was in 2020 42%, een enorm aantal. Dat is inmiddels gedaald naar bijna 30%. Laser gaat vliegen op Curaçao. Gisteren kondigde de luchtvaartmaatschappij Laser Airlines op haar Facebookpagina aan dat ze vluchten gaat onderhouden tussen Caracas en Curaçao. 2 keer per week op dinsdag en vrijdag zullen mensen kunnen vliegen tussen de 2 landen. En de eerste vlucht gaat plaatsvinden op 5 mei van dit jaar. Politie vindt auto's in de Mondi. De politie heeft gisteren 2 auto's in de Mondi aangetroffen. Die waren gestolen en daarna waren ontdaan van hun onderdelen. Het gaat onder meer om een Mitsubishi L200. Die is gevonden bij Seritanki in Domi. Volgens de politie is er binnen 24 uur alle gewenste onderdelen uitgehaald. Bij Kaya Internet is een gestolen Kia Soul aangetroffen. Ook daarbij zijn verschillende onderdelen eruit gehaald. Grote controle, verkeer bij de Free Zone. De politie blijft controleren en gisteren vond er een grote verkeerscontrole plaats op de Nieuwe Haven dicht bij de Free Zone. Vele auto's werden aangehouden en gecontroleerd op documenten, verzekering, belasting, keurpapieren, rijbewijs, gordel, getinte autoruiten en ga zo maar door. De politie heeft aangekondigd dat de controles doorgaan. Wachtlijst gevangenen Sint Maarten. Er zijn zorgen vanuit het Nederlandse parlement over berichten over een enorme wachtlijst die er op Sint Maarten is voor gevangenen om daadwerkelijk hun straf uit te zitten in de Point Blanche gevangenis. Het zou gaan om 136 personen die niet gevangen gezet kunnen worden omdat er geen plaats is. Vanuit de partij D66 zijn er vragen gesteld aan de Nederlandse regering omdat men bezorgd is over de situatie. Zoals bekend is de situatie in de Point Blanche gevangenis al jaren een punt van zorg. Niet alle cellen zijn meer geschikt om mensen op te sluiten.
Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu over naar de reclame en daarna een paar mooie onderwerpen. Tot zo. Ready for some delicioso combos? KFC has some finger-licking good ones. Check es aquí. Un chicken salad, un biscuit, un buttery agua dasani, off un soft drink de 6 ounces pa just $9.25. Got company? Go for this delicioso combo. 4 pide gallina, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes for only $33.50. KFC's delicioso combos are finger-licking good. De organisatie NAAM, dat is de organisatie voor archeologie en antropologie op Curaçao, heeft een documentaire gemaakt over de wijk Nieuw-Nederland. Dat is de wijk achter de Penstraat, om het maar zo te zeggen. En dat is een wijk die niet altijd alle aandacht krijgt die het verdient. Dat zegt Dimitri Kloze van NAAM. Hij legt uit dat niet alle mensen trots zijn dat ze opgroeien in de wijk Nieuw-Nederland, maar het is een heel bijzondere wijk. Dat hebben ze geprobeerd in beeld te vatten in een documentaire die binnenkort uitgebracht gaat worden. Wij spraken alvast met Dimitri Kloze en gingen met de camera ook een kijkje nemen in de wijk. Nederland is een heel mooi voorbeeld van een oude arbeiderswijk, waarbij aan de overkant van de straat letterlijk er dus een hele ontwikkeling op gang is met toerisme enzovoort. En het weerspiegelt eigenlijk in de schaduw staan van zo'n wijk als Nieuw-Nederland. Ja. Die dan daar gewoon leven en altijd daar hebben geleefd en misschien wel familie daar opgaande met een bepaalde culturele waarde daarin. En aan de overkant van de straat kijkt men altijd richting het water en niet juist richting de Oranjestraat of Nieuw-Nederland zelf. Wat je net zegt, hè? De mensen leven daar gewoon. Dat is eigenlijk wat er nu aandacht aan wordt besteed. Het gewone leven van mensen. Het gewone leven van mensen, maar ook toch wel de bedreiging van de ontwikkeling die er allemaal is. Want men heeft daar altijd gewoond en geleefd. En er zit natuurlijk heel veel historie aan vast. En wat men vaak niet bij stilstaat is hoeveel mensen er toch vanuit die buurt in de politiek het groot hebben gemaakt, op cultureel gebied heel groot hebben gemaakt. Terwijl als je de jongeren zelf bijvoorbeeld gaat praten, ja, waar kom je vandaan? Bijna met het hoofd omlaag. Ja. Ik kom uit een marginale buurt. Ja. Maar dat zegt niks over wie je bent, waar je vandaan bent en wat weet je van je geschiedenis. Om dat juist kracht te geven in de plaats dat ik je naar beneden druk en alleen naar de overkant van de straat blijf kijken van kijk, daar is het allemaal pracht en praal. Dimitri Kloze van NAAM legt uit dat de productie bijna klaar is. En de opdrachtgever, het Prins Bernhard Cultuurfonds, is heel blij met de productie. NAAM zelf ook. En Dimitri Kloze legt uit dat hij ook blij is dat er gekozen is voor de wijk Nieuw-Nederland. Hij legt uit waarom. Hoe meer wij in Nieuw-Nederland hebben rondgelopen, hoe meer je eigenlijk van de buurt houdt. Het is prachtig eigenlijk, heel leuk. De mensen op elkaar, toch wel hoe de mensen met elkaar omgaat. In dat geheel, heel leuk hoeveel kerken er bijvoorbeeld zijn in zo'n kleine buurt. En dat moet je dan weer historisch proberen aan te pakken. Wat daar allemaal binnen is gekomen, hoeveel bevolkingsgroepen daar allemaal tegelijk hebben gewoond. Dus eigenlijk is het gewoon heel prachtig wat er daar gebeurt. En wat wij nu mee zitten. Een heel leuk voorbeeld is nog steeds, er zijn nog 3 huizen van blikkie daar. Ja. En dat is gewoon mooi. En dan denk je van, goh, hoe lang bestaat dit hier nog voordat het vergaat? Of doordat het opgeslokt wordt door wat dan ook, een ontwikkeling. Moderne ontwikkeling. Ja. Dat is heel jammer. Dimitri Kloze sprak over Kasti Blikkie. Misschien weet niet iedereen nog wat dat zijn. Dat zijn huizen die zijn bekleed met platgeslagen benzineblikken. Vroeger zag je ze veel in de wijk Fleur de Marie. Nu zijn er nog maar heel weinig en nog maar een paar in de wijk Nieuw-Nederland. Dan gaan we over naar het volgende onderwerp en dat speelt zich af op Bonaire. 2 politieagenten hebben zich daar de armoede die ze dagelijks aantreffen persoonlijk aangetrokken. Ze zijn begonnen met het opknappen van een huis waar een 83-jarige man in leefde onder erbarmelijke omstandigheden. Kijk naar een deel van de reportage die Caribisch Netwerk hierover maakte. Als het regent moet meneer in de hoek zitten. Door een team van vrijwilligers wordt in het centrum van Kralendijk hard gewerkt om een nauwelijks bewoonbaar huis weer leefbaar te maken. Een grote hulpactie die is opgezet door David Lee en Raïm.
2 politieagenten die tijdens hun werk vaker dit soort situaties tegenkomen en besloten om hier buiten werktijd iets aan te doen. Als niemand de risico neemt, die meneer van 83 jaar, hij blijft maar zo wonen. Hij blijft maar zo leven, want hij heeft die kracht niet, hij heeft die geld niet. Hij kan niks doen dan alleen maar wachten tot hij doodgaat. En ik dacht nee, ga ik zeker niet laten gebeuren. Toen ik hier kwam, dacht ik, oh nee, we moeten iets eraan doen. Hoe zag het eruit voordat jullie hier begonnen? Hij had alleen maar een bed met een matras, niks meer. Wat lakens op de matras en een kussen. Voor de rest had hij niks meer. Geen douche, geen wasbak, geen wc, geen koelkast, geen stroom. Alleen maar water, geen stroom. Dus als de zon ondergaat, dan zit hij daar in het donker. Het bed stond hier. En ja, zienplaten, geen dak. Zienplaten stonden vol met gaten. Als het regent, moet meneer in de hoek zitten. En ja, tot het stopt met regenen, dan kan hij weer slapen. Als hij moest plassen of poepen, deed hij, ik weet niet waar, maar sowieso niet in de wc, want hier had je geen water meer. Hij had één kraan buiten en vandaar kreeg je water. In 2023 verwacht je dit niet. Ja, verwacht je dit echt niet. Eigenlijk is het toch te gek voor woorden dat dit iets is wat een burgerinitiatief is. Maar waar de overheid verantwoordelijkheid voor heeft om te zorgen dat mensen gewoon een bestaan hebben. Ja, klopt. Je hebt gelijk. Maar ik ben van mening dat waar je een steentje kan bijdragen, dan doe je dat. En wat begon met het idee om 1 huis op te knappen, wordt nu een groter project vanuit een eigen stichting. Ik heb meerdere berichten gekregen van mensen die zeggen, hey, ik ken ook zo'n iemand die zo leeft. En ik dacht, shit, ik kan niet alleen maar 1 iemand helpen. Ik hou van mijn baan en ik hou ook van deze om mensen te helpen. Dus het is iets, ze zijn op dezelfde lijn. Dus ik ben politieagent, je helpt mensen en hier ook helpen mensen. Wij gaan meerdere projecten doen. Niet alleen maar huizen, ik denk huis is de grootste wat we gaan doen. Maar we gaan sowieso meerdere projecten doen met armoede. We moeten onszelf helpen. Het volk moet het volk helpen, want als de overheid dat niet doet, ja, dan gaan we het zelf doen dan. Deze reportage is gemaakt door Mariet Severijnse en u kunt hem in zijn geheel terugzien op de website van Caribisch Netwerk. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben u geprobeerd weer op de hoogte te brengen van de zaken die spelen op Curaçao en doen dat morgen weer. We hopen dat u dan weer kijkt. Tot ziens, dag.